Via Mosee, weg langs de Maas. Het is een naam die de Romeinen nooit hebben gebruikt, maar die niettemin een goede benaming is voor de Romeinse weg die Limburg ooit van noord tot zuid doorkruiste. De weg maakte deel uit van het gigantische Romeinse wegennetwerk dat op zijn hoogtepunt 85.000 kilometer lang was. Dat is meer dan 2 maal de aarde rond. En al die wegen leidden natuurlijk naar Rome, voor de Romeinen het middelpunt van de wereld. Het verhaal van de Romeinse tijd in Limburg begint in het jaar 57 voor Christus, toen de Romeinse veldheer Julius Caesar tijdens een veroveringstocht door Gallië doorstootte tot Noordwest-Europa. Caesar had in eerste instantie weinig moeite om de plaatselijke bevolking, de Eburonen, te verslaan. 3 jaar later kwamen diezelfde Eburonen onder leiding van hun inmiddels legendarische leider Ambiorix in opstand. Het aanvankelijk succes werd uiteindelijk keihard neergeslagen. Noordwest-Europa kwam daarmee definitief onder Romeins bewind. Een gebied veroveren is één ding, het vervolgens ook zodanig ontsluiten dat je er wat aan hebt, is iets heel anders. Daarom begon Caesars opvolger, keizer Augustus, met de aanleg van een uitgebreid wegennetwerk in Gallië dat om meerdere redenen van groot belang was. Ten eerste omdat het een snelle verplaatsing en bevoorrading van de Romeinse legers, de legioenen, mogelijk maakte. Maar ook om de economie en de handel te stimuleren waren de wegen van groot belang. Handelswaar kon van en naar alle uithoeken van het Romeinse Rijk worden vervoerd. En in het kielzog van de militairen, de handelaren en de overige reizigers werd ook het Romeins gedachtegoed en de Romeinse manier van leven meegenomen en verspreid. Het Romeinse wegennetwerk heeft zo een belangrijke rol gespeeld bij het realiseren van de zogenaamde Pax Romana, de Romeinse vrede, die zorgde voor een ongekende welvaart in het hele Romeinse Rijk in de 2e en de 3e eeuw na Christus. 2000 jaar later is de grote vraag natuurlijk, waar hebben die Romeinse wegen precies gelopen? Archeologen hebben daar inmiddels heel wat aanwijzingen voor. Een van de belangrijkste bronnen is de Peutinger kaart, een Romeinse wegenkaart waarop alle hoofdwegen staan aangegeven rond het jaar 400 na Christus. Als we inzoomen op het gebied waar Limburg nu ligt, komen we een aantal plaatsnamen tegen waarvan archeologen inmiddels weten waar ze hebben gelegen. Ten eerste Atuatuca, de Romeinse naam voor Tongeren. En Noviomagie, daarin valt zelfs de naam Nijmegen nog te herkennen. Tussen deze 2 grote Romeinse nederzettingen liep, grotendeels vlak langs de Maas, de Via Mosee. Tussen Tongeren en Nijmegen staan op de kaart verschillende plaatsnamen vermeld. Daar waren waarschijnlijk zogenaamde stationes gevestigd, halteplaatsen waar reizigers konden overnachten en waar de Romeinse postbodes hun paarden konden wisselen. Van noord naar zuid bekeken vermeldt de kaart als eerste Caeclum, het huidige Cuijk, en Blariaco, Blerik. Net als bij Nijmegen hoor je in deze plaatsnamen heel duidelijk de verwantschap tussen de Romeinse en de huidige naam. Dat geldt niet voor de 2 andere namen. Catualium is volgens archeologen het huidige Heel en Veresne is waarschijnlijk het tegenwoordige Dilsen in Belgisch Limburg. De Peutingerkaart geeft dus redelijke aanwijzingen over waar de weg ongeveer heeft gelopen. Maar als je hem preciezer wilt lokaliseren, moet je meer weten over hoe Romeinse wegen eruit zagen. Ten eerste waren Romeinse wegen vaak kaarsrecht. De kortste weg van A naar B is tenslotte een rechte lijn. Ook de breedte van de weg is kenmerkend. Een weg kon wel 25 tot 40 meter breed zijn. De eigenlijke verharde weg lag in het midden en was meestal zo'n 6 tot 8 meter breed. De wegen waren vaak verhard met stenen. De grote keien die op de hoofdwegen in Italië werden gebruikt, werden in de provincies vervangen door plaatselijk materiaal, zoals maaskeien of maasgrind. Ook toponiemen, oude plaatsbenamingen, kunnen helpen bij het traceren van Romeinse wegen. Zo komt de straatnaam Heerweg in verschillende varianten voor. Heer is een oud woord voor leger. Een heerweg is dus mogelijk een weg waar ooit een leger over liep.
Maar voorzichtigheid is geboden, de naam kan ook wel verwijzen naar het woord heertgang, de dagelijkse trek van vee naar de weidegronden. De aanleg van Romeinse wegen werd uitgevoerd door het leger en speciaal daarvoor opgeleide ingenieurs. Zo'n ingenieur werd een agrimensor of chromaticus genoemd. Die laatste naam is afgeleid van hun belangrijkste werktuig, de chroma, waarmee rechte hoeken in het tracé van de weg werden uitgezet. Nadat de werkstrook van de weg was uitgegraven, werd het wegdek in grind aangelegd. Dit was licht bollend om ervoor te zorgen dat het regenwater naar de zijkanten wegstroomde. Ten slotte kwamen er langs de weg mijlpalen te staan, die ook dienden als richtingaanwijzers. Daarna kon de weg gebruikt worden door een bonte verzameling aan reizigers. Militairen, handelaren, postbodes, pelgrims, ambtenaren en reizende ambachtslieden. Het waren mensen die op weg waren naar huis, naar hun werk, naar bekenden, op zakenreis of op weg naar het plaatselijk badhuis, het theater of zelfs een vakantiebestemming. De meeste van hen reisden waarschijnlijk te voet, anderen te paard en sommigen zelfs met paard en wagen. De Via Mosei is ook na de Romeinse tijd waarschijnlijk nog lang in gebruik geweest, maar uiteindelijk is hij overal in onbruik geraakt en vergeten. En zo ligt een belangrijke weg die ooit deel uitmaakte van het indrukwekkende Romeinse wegennetwerk vandaag de dag op vele plekken diep verborgen onder de Limburgse bodem.